Ja, ze past er wel goed in een busje. Moet je het hele verhaal vertellen, zeg je? Oh, jij hebt het nog niet gehoord? Nee. Toen met Tsjechië, dat we gingen kamperen. Dat is vakantie gemist, toch? Ik was vakantiecommissie met Jona, ja, dat ging heel goed. Altijd zo. We hadden een zonnegarantie en het dreef me natuurlijk een hele week. En een stuk door. Even met de bak gezooid. En Jona had de tent geregeld, maar die tent was lek. En Jona had het idee van ja, die tent die maken we wel waterdicht met vuilniszakken. Dus dat we allemaal vuilniszakken over die tent gelegd. En ik zei, Jona, dat kan niet. Want als je het vuilniszak over de tent legt, dan wordt het zo lekker zo'n mandje. Want dan krijg je dat doek tegen die vuilniszak aan. Nee, het was allemaal prima. En ik zei, nou oké, dan doe je ding, maar eigenwijs, zoals altijd. En nou, vuilniszak eroverheen, daarna zo lekker zo'n mandje natuurlijk. En het was hun compartiment, want ik had wel voor elkaar gekregen dat mijn compartiment geen vuilniszakken kreeg. En die van Suus en Jona dus wel. Dus ze hadden een heel lekker compartiment. En toen kon Jona dus in dat busje liggen, want ze was de enige die zo lang uit op de achterbank paste. Dus Jona had heerlijk geslapen die nacht en Suus die had waardeloos nacht gedraaid.